Zo, goeiedag iedereen. Ik ga nu vertrekken terug uit Sint Niklaas, locatiestation, met bestemming Nederland. Dus meer bepaald Hulst. Hier even leuke beelden aan de lijn. Dus de vele lijnbussen natuurlijk aansluitend met de lijnwinkel en het treinstation. Dus veel plezier met de fietsroute. Dus zo dadelijk de aansluiting voor de F411 fietssnelweg tot het Klingspoor en dan de aansluitende route naar Hulst. Ja, Sint Niklaas is een bijzonder druk punt. Natuurlijk een centrale locatie voor de mobiliteit, ook veel fietsers. Met het mooie weer en ook nog even interessant hier de locatie van de deelfietsen te tonen. Dus de elektrische deelfietsen hier. Momenteel ook zie je de service, kijk, die batterijen worden vervangen tijdig. Ook terug te vinden via de applicatie kan je dus ook zien hoeveel kilometer je nog kan doen met de betreffende fiets. En natuurlijk de mogelijkheid om die fiets af te zetten aan de grens, aan het Klingspoor, dus bijzonder interessant. Aansluiten op dit heb je ook verder de fietsen van Bluebike, niet elektrisch. En ook de mogelijkheid bij het fietspunt deelfietsen te huren. Zo mijn aansluitingsroute naar de F411. Veel mensen hier met de step. Zo aan de rechterkant kan je ook via de F4 naar Antwerpen. Dus en hier de F411. Hulst staat aangeduid als 14 kilometer. Dus de afstand, natuurlijk het grenspunt, is al op 11,2 kilometer het Klingspoor. En dan heb je nog een kleine 4 kilometer tot de stad.
Dus een bijzonder aangename locatie hier. Natuurlijk ook wel voor kortere afstanden is de fietssnelweg interessant. Moet je niet door het drukke verkeer. Hier is het momenteel ja, redelijk smal, maar volgens de gegevens, dus vorig jaar, is bekendgemaakt dat dat hier een bredere route zal worden. Dus een verbredering van die fietssnelweg. En dus hier ook een voorrangspunt. Hier niks meer antwoorden. Dus hier ook in Sint Niklaas zie je dus ook nieuwbouw. Dus tientallen nieuwe appartementen die worden bijgezet, daar ook een volledige nieuwe building, ook woningen. Ja, het is ook wel een mooie omgeving hier net buiten de stad. Hè.
ook is om dan niemand naar denken. Zo, dit zou dus de locatie worden dat het eindpunt van de verbredering van de fietssnelweg. Dus hier is het de Schontstraat, dus het zou tot hier zijn.
Zo hier ook nog even leuk om te tonen, hebben dus ook deze fietsen. Hè. Dus via de applicatie moet je natuurlijk kijken waar er dropzones zijn. En opnieuw ontgrendelen via je gsm, smartphone, een digitale portemonnee. Het is eenvoudig en het is toch wel praktisch. Zo hier de locatie F411 voor Stekenen, Zalzaten en dan de andere kant Vrassenen, Antwerpen. Natuurlijk kom je van Sint Niklaas, kan je daar direct de F4 nemen, moet je niet hier overstappen feitelijk naar Antwerpen. Natuurlijk al kom je net hier in deze buurt, kan je natuurlijk aan de rechterkant via lokale fietspaden doorfietsen naar Antwerpen, dus via Vrassenen. Dus geen voorrangspunt hier. Dus ook de markering. Dus Hulst nog 7. En de klingen 4. Dus meer bepaald terug het eindpunt van de F411 en dan ja, die bosroute of eventueel via Kapellebrugge.
Zo, het vernieuwde stuk van de F411, hier dus aan de E34. Dus ook dit dat men mag verwachten aan de andere kant van Sint Niklaas, daar van het startpunt tot de betreffende locatie. Hè. Het is een groot verschil als je dus die brede route hebt, zoals op de F4, heb je daar ook een fantastische brede route naar Antwerpen. Een pracht van een verbinding. Hè. Op dergelijke routes is het niet vermoeiend. Kan je dus ook met de elektrische deelfietsen met de steps.
Zo, ik ben praktisch aan het eindpunt van de F411. Ik ga toch nog even fietsen tot het eindpunt. Ik ben dus momenteel niet met een mountainbike. Wel een e-bike, maar dus niet geschikt om door boswegen nu te fietsen met deze fiets. Hier iemand met de step. Terug het voorrangspunt. Het klinkspoor. Dus het is minder dan 2 kilometer naar de Molenstraat door het bos. Dus de route is niet aangepast aan deze fiets. Bon, ik heb er al door gefietst, maar ik had wel schade aan mijn fiets. Het werd ook aangeraden het niet te doen met deze fiets, wel met een mountainbike of andere. Kijk, dus hier het grenspunt. En dan rechtdoor kom je aan de Molenstraat. Je komt bij Hulst binnen. En dan van de Molenstraat ook nog een kleine 2 kilometer tot de binnenstad. Dus ik ga nu via de omweg, via Kapellenbrug. Want daar zijn er werken. Dus via Sint Jansteen. Dus hier ook de deelfietsen aan de rechterkant. Dus nogmaals hier in beeld, ook wel interessant. Dus je kan fietsen vanuit Sint Niklaas tot dit punt. En dan eventueel overstappen met hoppen naar Hulst busstation. Natuurlijk, als het toeristisch is, heb je wel de mogelijkheid om met die fiets naar Nederland te fietsen. En dan terug af te zetten hier of in Sint Niklaas.